Mooi vod. Mooi Matteo. Goeie. Fabelwezens zijn eigenlijk een soort magische, mythische wezens. Net bestaande wezens. Het kunnen monsters wezen, maar ja, dan hebben we misschien een heleboel mensen die bang binnen. Dus dat weer net de bedoeling. We gaan een draak, een zeemeermin, een yeti, een monster van Loch Ness, Pegasus hierachter. Dus we gaan eigenlijk een hele protte, echte, liefelijke fabels. Het is heel fantastisch dat je zoveel fabelwezens in het bos tegenkomt. Dus je kan ze even zoeken en je ziet ze niet allemaal, van ver weg en van dichterbij wel. Dus vooral de draak is leuk, want die beweegt. En natuurlijk de fantastische eenhoornen met de gouden hoorn. Er is genoeg te doen hier, jazeker. En dat mooie bos daarbij is natuurlijk een pluspunt.